Prominenten zwemmen voor Spio. Wielrenster op weg terug naar val. Het is vandaag 17 september. Dit is het Pillemhaasjournaal. Een Lincoln uit 1930 was afgelopen weekend de trekpleister van de eerste editie van de Classic Show IJsselstein. Deze auto maakte deel uit van de collectie van Prins Reinier van Monaco. In de Hall of History kwamen de bezoekers ook T-Fords uit 1925 en 1926 tegen. In een andere hal reden radiografisch bestuurde Peterbilt vrachtwagens rond. Deze unieke show van historische voertuigen trok ruim 2000 bezoekers naar het terrein van hal 89 aan de Timmermansweg in IJsselstein. Het evenement krijgt vanwege het succes volgend jaar een vervolg. De zwemvereniging Spio bestaat 50 jaar. Afgelopen weekend werd dit groots gevierd in de Sprank in Venray. Vrijdag was er een reunie voor oud-leden. Mensen uit heel Nederland kwamen hierop af. Zaterdag stond in het teken van clubkampioenschappen. De leden van de secties waterpolo, wedstrijdzwemmen en synchroonzwemmen werden gemixt in een team. Iedereen moest dan alle onderdelen die we dan hebben binnen de vereniging doen. Dus een stukje waterpolo, een stuk kunstzwemmen en een stukje wedstrijdzwemmen. En het was erg leuk, want ik heb zelf bijvoorbeeld moeten synchroon zwemmen, echt met mijn voeten boven water en noem het allemaal maar op. En ik moet zeggen, dat viel toch erg tegen. En het is leuk om op die manier met de andere secties kennis te maken. Gisteren werd er door prominenten en leden in totaal 50 kilometer gezwommen om geld in te zamelen voor het goede doel. We hebben aan de leden gevraagd om bij vader, moeder, neefjes, nichtjes, familieleden om daar geld op te halen voor elke baan die ze zwemmen. En dat geld gaan we vanmiddag overhandigen aan kindervakantiewerk Venray. Aan de start van de estafette stonden 5 prominenten, waaronder Olympisch zwemmer Dion Dreesens. Zijn topsportcarrière begon ooit bij Spio. Dion startte op zijn 7e met zwemmen bij de Venrayse vereniging. Hij maakte snel progressie. Ik maakte grote stappen hier bij Spio. En daarmate waren de trainingsuren opgebouwd. Ik heb heel kort bij Ben Achterberg gezwommen, dat was de eerste trainer. En daarna was ik naar de hoofdtrainer gegaan. Maar ja, alle trainingen die brengen wel herinneringen op. Je bent wel de trots van Spio, wist je dat? Ja, dat hoor ik wel vaker. Ja. Ja, dat is wel leuk om te horen. Ook burgemeester Hans Gielissen en wethouder Lucien Peters namen een duik in het zwembad. In totaal zwommen zij beiden 6 keer op en neer. De wethouder genoot ervan om op zondag een kwartier lang baantjes te trekken. Het was heerlijk. Zeg, met dit weer, als je dan even een duikje mag nemen in een lekker verkoelend zwembad, is dat heerlijk. Ja, het was heerlijk. En het was ook mooi om langs die prominenten dit baantje te maken. De wethouder haalde daadwerkelijk ook een bedrag op met zijn prestatie. Hij werd voor €50 gesponsord. Die werd zojuist door de burgemeester nog extra gesponsord als ik die baantjes zou gaan zwemmen. Ja, ik denk dat het sowieso heel belangrijk is dat mensen dit soort initiatieven nemen. Waarbij ze steeds op een ludieke manier of op een slimme manier mensen aan de hand nemen om samen in te zetten voor een goed doel. De estafette duurde tot het eind van de middag om tot een totaal van 50 kilometer te komen. Er werd ruim €700 opgehaald. De cheque met het bedrag wordt later deze week overhandigd. De hockeyheren van Venray zijn uitstekend begonnen aan het seizoen 2012-2013. Vorige week werd de uitwedstrijd tegen Hilvarenbeek met royale cijfers gewonnen. Zondag werd op eigen veld met 2-2 gelijk gespeeld tegen Don Quixote. Door de zege en het gelijkspel staat Venray nu in de kopgroep van de 4e klasse C. Don Quixote kwam zondag 2 keer op voorsprong op Sportpark de Wiehe. Venray toonde echter veerkracht en kwam door treffers van Tony van der Velde en Alexander Michiels telkens op gelijke hoogte. In de slotfase van een spannend duel kregen beide ploegen nog kans op de winsttreffer, maar werden de punten uiteindelijk gedeeld. Wielrenster Britt Teunissen heeft een pechseizoen achter de rug. Zij viel in het voorjaar 4 keer met haar fiets. In juni brak ze haar kaak tijdens het Nederlands kampioenschap wielrennen voor junioren dames. Alhoewel het lichamelijk nu goed gaat met Britt, baalt ze nog steeds van de afgelopen tijd. Wat ik tot nu toe gehad heb, dat is eigenlijk alleen maar pech. Ja, dat is wel erg jammer. Als je ziet hoe het begin van het jaar ging en hoe het dan afgelopen is eigenlijk. Ja, het is wel balen. En hoe gaat het fietsen nu? Niet zo goed. De angst zit er nog wel in, omdat ik ben dan achter elkaar 4 keer gevallen en dan 3 keer was niet door mijn eigen schuld. Dus ja, je kunt eigenlijk nooit weten wanneer een ander niet uitkijkt. En om dan bij iemand in het wiel te zitten of in het peloton te rijden is nog wel eng.
Op dit moment traint Brit met de club voor de Nederlands kampioenschap ploegentijdrit. Zelf hoopt ze dit jaar nog een paar goede uitslagen te rijden om zo een plek in de ploeg te krijgen. Dan nog het weer voor de aankomende dagen. Dinsdag zijn er opklaringen en stapelwolken. Er valt een aantal lokale buien, maar het is meestal droog. Tijdens zonnige perioden wordt het 's middags 19 graden. Het is tamelijk koel weer bij een matige westenwind. Woensdag koelt het verder af naar 16 graden. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. 's Avonds is om 7 uur de eerstvolgende nieuwe uitzending. Fijne avond.